Goejoen, het is Mandy 9 maart. Welkom bij deze speciale Bient Sieket Boerinnen. Hokker, 2 boeren uit Verwedradiel, die zullen op ziek naar de leefde van haar leven. Wij maken het in deze uitsturing bekend. Aan tafel boerinnen Janneke van der Werf, bouwboer en LTO-bestuurder Upt Hiddema en uw eigen relatie-expert Dr. Love Reinoud Ritsma. Ik ben Jelle Reitsma, ik ben 32 jaar, ik ben in Verwerd. Ik ben Auke Vellinga, ik ben 34 jaar en ik kom uit Marm en ik ben op zoek naar een leuke, spontane vrouw. Ja, we hebben nog net een heel soort fortune, want we bouwen de spanning een beetje op, Reinoud. Ja, dat mag. Maar dat is voor u op ziek geweest. Ja, zeker ben ik op ziek geweest. 12 fantastische boeren hebben gevonden. Absoluut. En een hele grote achterban. Dat vind ik wel heel bijzonder. Een heel soort mensen gaan mailt. En elke keer komen die 2 boeren, die komen er weer uit. Dus, en dat binnen dus de 2 boeren die wij joert in Bient Sieket Boer hebben. Ja. Upt. Bekend eigenlijk wel een beetje in de media als de boer die dan naar farmscoot wordt dat er wat rennen is. Als het gaat om gewaaksen of wat dan ook. Maar de poorten in de drek, zelf boer en LTO-bestuurder. Is het wat? Een leuk initiatief, zo? Ik vind het een hartstikke leuk initiatief. En dat de gemeente Verwedderdeel dus uiteraal is, dat zal toevalstreffer wijzen, neem ik aan. Nee, het wel degelijk ergens moeten krijgen. Dat lezen we aan zo'n Oké, dat lezen we haast niet. Maar ik vind het in ieder geval een heel goed initiatief. Ja, en want zelf werk je in die regio, Ja. in Verwedradiel en in Dongeradiel. Ik zit op de grens. Ja, op een grens. Maar hoe is dat met die man? Ik merk het zelf net. Nee? Nee. Dan komt net boerentje in die... Hey, jongens, ik wil een vrouw. Nee, ze komen hier van net maar de hand om hij van helpen kan je vrouw vinden. Ja, maar dat Misschien waren ze dat ik wel net. dat waren ze ook net en er wordt vaak net op sprutsen. Dus daarom is het goed dat je hem eronder besteden. Dat het net iets is wat op de achtergrond bloot en dat boeren dat toch voortkwinnen zonder, wijkwinnen zonder bijvoorbeeld. Dat mag je dus net hebben. En de meeste boeren die ben ik wel aardig op een Q4 en ben wel aardig bij de les. Boeren zijn mens en ze ben het eigenlijk. Ja. Nou, aan tafel lekker vrouw zelfs. Janneke van der Werf, dat bist de boerinnen, maar dat wies nog net. Dat bist gewoon een boer, hij skaakt, hè. Zo zei ze dat toch, Reinoud? En die heeft die mooi die pleats opgenomen. En dat bist ik vertegenwoordiger bij, of de assistent bestuur van de agrarische Frali. Ja. En wat vies dat van het initiatief? Ja, een heel mooi initiatief. En zeker als het lukt, daar gaan we wel vanuit. Ja. Dan is het natuurlijk een bokkenslag. Ja, dat komt goed. Zullen we eerst eens even zien waarom dus die problematiek van Verwedradiel, waarom we dat uitkiezen? Dat heb ik gehoord. Verwedradiel laat in Noord-Eerst-Friesland. De gemeente had zo'n 8700 inwoners, verdeeld over 16 terpdorpen en worskippen. De verneemste hiervan binnen Hegebuinten, maar de heegste terp van Nederland en Bartelheem. In 2006 wie Verwedradiel het centrum van de wereld, doet een groep hinders boetendieks vastziet op een dabbe. Verder bad er haast niet. Daarom roept het AD de gemeente in 2008 uit de veiligste van Nederland. Het grootste pad van de klaargrond in de gemeente wordt in beslag genomen door de landbouw. Van de 164 bedrijven rucht het zo'n 70% hem op een veehouderij. De rest houdt hem dwaande met ikkerbouw. Van alle boeren in Verwedradiel is nevens het CBS haast een kwart vrijgezel. Heegt hij het dus om daar wat om te dwaan. Auke! Hey! Ja, en ik nou nog net laten we zien wat die boeren binnen, maar dat komt aan vanzelf zo. Ja. Maar hoe kan het nou eigenlijk even precies als verklaring dat het die Verwedradiel relatief jongen het grootste aantal vrijgezelle boeren is? Hoe kan dat? Ja, dat snap ik eigenlijk net. Want uiteindelijk is Verwedradiel net een gemeente die het achter in de woordengemeente. Qua leefde misschien wel. Nou ja, maar Verwedradiel die had gigantische mogelijkheden. Want in Verwedradiel had dan wel zo'n grote boeren in de takkomst. Maar in Verwedradiel, zowel in de melkveehouderij als in de akkerbouw, bent wat boeren die het maar in de top van Nederland zitten. En dat doen ze er wel even niet Verwedradiel. Dus er zit wel yield? Dat is net het yield. Dat is het ondernemerschap en het type mens wat erop zit. Maar hoe kind dan dat het zou werken? Dat is heel apart en ik hoop dat we er haast achter komen. Want je zal vast met meer dingen komen dat zei van nou, daar rent het op vast. Het kan wijzen dat het een soort, wij nemen alles wel eens dat iets net lukt, dat het een communicatiestoornis is. Als je net communiceren kennen, kom je net verder in het leven. En ik denk dat mijn liefde en mijn vrouw, die ik zeg, mijn man en vrouw, als je het communiceren kennen, houdt alles op. Maar wat denk je dat het nog altijd maar die boeren is dat ze dan vrijgezel binnen en al wat sneu al hier? Ja, we hebben het wat te krijgen. Ja, ik zou haast net weten waar het maar te krijgen heeft, maar het is wat je zei, de communicatie is natuurlijk een belangrijk punt. Ja, maar werk en leven is dat net een heel groot verschil.
Je zit heel tegen bij elkaar denken. Want als je gelukkig in een leven bent, is het heel gelukkig in het werk wijzen. Maar als één van beiden net best, dan heb ik er wat. Ja, misschien is het wel zo, maar ik denk als het over die werkpraat, dan wordt de leefde praat, dat is wel een heel groot verschil, vind ik. En de leefde van die werk is heel wat anders als de leefde van een vrouw, denk ik. Uiteindelijk wel, want de vrouw is aaibaar en een rappel net. Maar uiteindelijk moet je passie hebben. Je moet passie voor de vrouw en je moet passie voor het werk hebben. Maar dat die twee met elkaar gaan, dan heb je toekomst van je bedrijf. Maar jij denkt dus dat het geen vrijgezelle boer is die het een heel succesvol bedrijf heeft? Jawel, dat kan wel. Maar dan moet het zelf geen moeite hebben dat het zijn oren dat er geen vrouw had. Wat ik dus begreep hier, dat is dus dat sommige Mali boeren geen vrouw krijgen, een boerin. En dat is dan zoiets van dat ze dat toch een behind leven hebben. Ja. Je kan het vrijgezel heel goed boer wijzen, maar dan heb je gewoon een andere levensinstelling. Maar kan het iets met een isolementen hebben? Dat je altijd een keihard werkje maakt als boer en er net goed uitkomen? Ja, dat zoek in, maar het is natuurlijk net zo dat je altijd het werkje maakt. Het is ook goed je er zelf in staan. Als je zelf altijd denkt van ik moet 24 uur per dag aan het werk wezen, zo'n dagen in de week, ja, dan kan ik me voorstellen dat je even geen tijd hebt om ergens in te gaan. Maar ja, dat is helemaal je eigen keuze. Ja. Je kan ik zeggen van ik liet het werk even voor wat het is. En ik kan toch eventjes naar een feestje. Ja, zo bist al ik veroverd. Hoe bist je eigenlijk veroverd, door iemand? Ja, ik terug een feestje inderdaad. Ik terug een feestje naast je. Dat is ja, je feestje. Ja. Die jongen, dat wil je feestje. Hey, maar ja, Reinhard, we zijn 4. We moeten de eerste kandidaat introduceren. En dat is Auke. Doordat ze in één zin, waar is het? Nou, Auke is een boer die echt met passie in werk praat, maar altijd op vrouwen komt, dan is het dus heel verlegen. Maar als het om het werk gaat en hoe hij is in zijn werk, ja, dan is het op en top boer. Maar dus wat ik al zei, als het op vrouwen komt, dat ik hem echt die vraag stel van wat voor vrouw ziek is, ja, dan slaat hij heel dicht. Dus dat is toch wel bijzonder. Ja. En van alle kanten kwam ik de opmeldings voor Auke, dus nou, zie maar eens eventjes. Ik ben Auke Vellinga, ik ben 34 jaar en ik kom uit Marm. Ik ben boer, ik ga skiën en tuinderij en ik ben op zoek naar een leuke, spontane vrouw die met mij hier het leven delen wil. Auke! Hey! Auke, jongen! Wat was er net gezien, jongen? Ja, naar je operatie. Nou, jouw operatie, jongen. Ja. Mooi, jongen. Wat ben je dan aan? Oh, ik ben wat kouder voor gooien. Oké, dus ben je een voorin. Ja. En ben je al lang boer? Ja, nou, al wat jaren nou van mezelf. Van jezelf? Ja. En hoeveel kai haast dan? Ik ben nu een 36, gewoon een malker. Oké. Dat maakt nou straks wat groei uit het. Dus je bent alle dagen met een melkrobot in de weer? Nou ja, ik ben de robot. Oké, doe maar zelf melk. Melk zelf. Hoe kan dat nou, als je nog steeds alleen nog bent? Dat begreep ik eigenlijk net. Nou ja, de juiste nog net vond, hè? Nee? Nee. Als ik nog net een vrouw gewoon? Geen verkering gewoon of zo? Nee, net geen lange relaties of zo, nee. Oké. Nee. Maar wat ziek is dan in een vrouw? Ja, goede vraag. Nou, gewoon een leuke spontane vrouw en die een beetje weet dat ze wil. Ja, precies. Maar die maakt ik van het boek alleen in haar, of nee? Denk ik. Nou, nee, dat hoeft net beslist. Ik rijd nu nog weg. Dus ik zie net een arbeidster. Nee, dat snap ik wel. Maar ik bedoel, als ze bij die komt, dan mag ze je wel wijnen tegen. Ze maakt je wel wij niet willen, ja. Ja. Dat is, dus ze mag wel op een borgerij wijnen willen. dat mag ze al willen, ja. Ik heb altijd weer wel verkeer gewoon van strukken. En nou, dat wil ik nog uitbreiden, maar meer vaste planten en in de heesters en zo. Oké. Ja. Dat is wel mooi. Ja, een grote hobby van me. En dat vindt de vrouw ook mooi, hè? Nou ja, het Groene vingers. Ja, dat dacht ik al, ja. Man met groene vingers, Ja. en een vrouw die gek op. Ja, nou ja, al die blam en Ja, precies. fleurigheid. Ja. Visto, als ik een top vind, mail dan naar bient@omroepfriesland.nl. Ek, wat je net hierheen eten.
Ja, dat is mooi, hè? Ja, dat was leuk. Hey, maar dit is een mooi verhaal. Ja, het is een superleuke vent. En ik heel ambitieus vind ik. Hij wil een kwekerij erbij. Hij is nou boer. Hij wil wat uitbreiden. Dus ik voor de vrouw denk ik een potentiële kandidaat. Nou, ik zal Janneke maar eens even vragen. Janneke, hoe... Ja, ik ben mezelf. Nee, dat is bezet, maar binnen vriendin van dat denk ik, die kon niet wel eens eventjes mailtjes schreeuwen. Nou, ik zou het zijn, het was net weten, maar er zijn vast een heel soort leuke vrouwen in Friesland, of misschien wel de buiten die er wel wat in zeggen. Maar wat voelde hij op dan on hem? Ja, sorry. Mag ik niet zien. Wat valt hij op als het hem just? Wat valt me op? Nou, hij zei wel heel duidelijk, hij zocht een vrouw die weet wat ze wil. En dat is denk ik wel heel belangrijk, zeker dat je... Als je naar die gemeente gaat en dat je zegt hoe hij boer is, denk ik, ja, dan moet het wel willen om daarheen te gaan. En, Ja, want wat is er dan als je Borkjen, zijn type wijze van Borkjen? Nou, als ik het zei in een heel iets koffie wat we nou zien hebben zocht, dan denk ik, ja, hij is al een koffieboer. En hij heeft misschien helemaal zijn eigen manier van werken. En dat er dan niet bij komt, ja, dan moet ik samenwerken kunnen. En te geren, lezen en communiceren, wat je ook zei. Maar dat kan misschien niet helpen, juist. Ja, juist, ja. En misschien kennen juist die kritiek Dat op is broeken van misschien ook wel mensen. nodig, En, ja. ik weet niet hoe stoot het is, maar niet vragen. Maar ik denk dat je ook wel dingen hoe lezen thuis. Van Ja, hoe zullen we dat heel aanpakken of dit? Ja. En ik had het gevoel dat hij het gevoel had van ik sta er op sommige punten wel alleen nog voor. Dat gevoel, dat ken ik wel heel goed snappen, Ja. inderdaad. Ja. Wat kind het zwier wezen? Had je dit alleen nog wel matten? Alleen is gewoon, alleen is maar alleen, dat spreekt het het al. Maar als je een bedrijf hebt, maakt het niet uit welk bedrijf, maar we hadden nog het boerenbedrijf. Als je 1000 werk bent en je komt jongens in een huis of tussen de midden in een huis, dan is het mooi als je een plekje hebt, dat je een soort verzorgingsbehoefte hebt. En die kennen vrouwen bieden, maar dat wil niet zeggen dat die vrouw daar alleen maar voor is. Ja, maar ik zou Maar dan zeggen, dat klinkt net echt modern, nee, maar... Nee, maar het is goed bedoeld. En dat je makkelijk hoort toch zeggen van nou, je kunt iets opbouwen. Als je alleen bent, bouw je niks op. Je kunt bedrijven willen bouwen, maar privé bouw je niks op. En ik denk dat beleefdheid die het ook nog had, een hartstikke leuke vent, zet de schenken, goed praten, bekeert niks om. Als zijn beste jongen in contact komt met of het is in een bar, of het is op een doorsfeestje, of het is op een oorsfeestje, dan zal altijd vrouwen omrennen. Zeg maar die het vrij binnen tussen aanhalingstekens, om het weer vrij maar te broek. Nou, het ze nog net voelen. Nee, maar ze moet er wel wijzen. En dat is dus eigenlijk soms de beperkende factor met een boer, dat het te vol achter de hamaaiepjel zit. Wij nemen dat hamaaiepjel. Dat is op je eigen hiem bloost. Ja, En zo. dan maakt er appetiet uit. Dus degene die te plaats zegt van ik kan het een geschikte vrouw vinden, die moet hunzelf in wezen dwingen om er meer uit. Om toch meer onder de mensen en om toch meer de plakken op de ziekje met de vrouw die wil binnen. Nou, want jij staat dat echt zo bij jonge boeren, dat ze zich focussen op het oernemen vaak van een pleats. Ze wordt goed van en ze komen er net weer uit. Ja, nou, ik ken het net zo, maar ik kan het me wel heel goed intinken. En wat je zei, dan ben je wel op paard. En het is ook wel heel belangrijk, net alleen nog voor de vrouwen, om in kunnen te komen met vrouwen, maar ook voor jezelf. Want je leert er altijd van dat je met andere mensen in contact komt. En dan leer je natuurlijk ook communiceren, maar je stapt er dan uiteindelijk jij erop in jou. En dan gaat het misschien wel uiteindelijk wel makkelijker dan dat je altijd maar op je eigen plek zit en je eigen ding doen. Want is dan nog fulltime boerinnen? Nou ja, dat is wel de hoofdzaak. Maar daarnaast heb ik nog zelf een bedrijfje in de horeca. En ik ben natuurlijk mem, dus bij huis is actie genoeg. Droog nog. Ja, inderdaad. Maar dat is ook het leuke van, vind ik, van het boerinwezen. En zouden wij het nou doorgaan, zoals het bij u gaat, dan zoek het boerin wel, of potentiële boerin wel om te kennen. Klinkt ik als echt een vrij leven. Ja, nou ja. Dat Ja, is dat zit natuurlijk toch moet een je hele er oorkant zelf in van. zien, Ik maar bedoel, dat je is zult nou maar een vrouw wezen van een man die de moezen pleeg heeft. En die zijn hele lonfort fretten vindt. Of iemand die gokt op een megastal en een melkprijs die keltert. Daar krijg je wel spanningen, toch? Ja, dat is inherent tot ondernemerschap. En daarom is het goed dat je bepaalde zaken op een bedrijf makkelijk over praat. En dat je dat met een vrouw ook bepraat. En hij zegt van ja, we maken een grote stap. Dan zit het hele bedrijf aan vast, inclusief vrouw. Maar gebeurt dat nou te min dan? Ik denk het vroeger te min gebeuren, maar dat het joort daar heel anders is. Maar dat type ondernemers vroeger het ook. Ik ken zelf 30 jaar maar in het boerenleven, ook in vergaderingen. En dan merk je gewoon dat het type ondernemers de laatste 20 jaar gaat naar een heel hoog niveau. Dat tilt gewoon op. Vroeger, dat is misschien wel een leuke uitdrukking, dan moest de domste zoon moest boer worden. En die oren waar hij het leren kon, die moesten nog een vak zitten. Dat is helemaal net bij in de tijd. Het is nog haast de slimste zoon, die wordt boer. En die met incasseringsvermogen heeft, stressbestendig. En dan pas kun je dat vak uitoefenen. Heeft dat de slimste boer getroffen? in ieder geval wel. Ja, zo kan ik zeggen. Oké, nou dan hebben we dit van over, Auke.
Ik een beetje de eerlijkheid van wat speelt het eromheen voor de vrouwen die het nou zeggen. En nou nooit de kandidaat, Reinhard. Ja, dat is Jelle. En Jelle die zit op een kruispunt in zijn leven. En ik denk dat een vrouw daar heel bepalend in wezen kan. En dat die misschien wel van hem bepalen kan welke kant dat erop gaat. Spannend. Ja, heel spannend. Komt-ie, Jelle. Ik ben Jelle Reitsma, ik ben 32 jaar, ik woon in Verwert. Mijn hobby's zijn sport, voetbal en reetrijden. En ik ben op zoek naar een hele leuke vrouw. Jelle! Jelle! Hey! Wat bist? Wie is toen met jou eens? Jelle! Jelle! Ah, Jelle. Hier bist. Ja, goeiemiddag. Jongen. Hoi. Hoi. Reinhard. Hoe is het? zitten? Ja, prima. Dank wel, jong. Hé, maar ik hier toch best wel in de stal, want ik zag me onder scheel. Ja, nee, ik kom correct van het gemeentehuis. Een gemeentehuis. Ja, daar werk ik. Bist ook geen boer? Nee, eigenlijk net, nee. Ik mag je graag komen, maar ik verzin de kast als ambtenaar. Maar toen wist vanzelf wel dat dit wel bient ziek boer, hè? Ja, dat klopt. Maar ik vind het ook wel hartstikke mooi om hierheen op een plaat zo nou aan te wijzen en wat putjes op te pakken en dergelijke. Ja. Maar nee, de kast die maakt ergens oors bij Harry. Maar komt hier wel eens een vrouw? Eigenlijk vissen te weinig. Ja, dat hoor ik. Vissen te weinig, ja. Als er nog een relatie, hoor? Nee, eigenlijk net, nee. Net het meiden namen net had. Hé, maar Jelle, Ja. worst er nou net de borgerij oernemen dan? Nou ja, want nota heeft hij de Mandyborg hier nog, dus de keuze is nog net echt de kaam. Maar ja, goed, ik hou vroeger wel nog wat opleidingen en zo wat dingen. Ja. Maar het is wel zo, hè, boerenleen, dat hadden ze me altijd wel zijn van het met DNA. Het is net een kantoorbaan van Jochen tot 5. Ik ben alleenig en dergelijke om zo'n plaats dan over te nemen. Dus ja, dat weet ik eigenlijk net. En wat voor vrouw ziek is dan eens? Ja, wat voor vrouwen. Ja, die kennen over uiterlijke dingen, maar ik denk het moet een beetje wat bijlijk aan passen. Nou, Ja. die moet wat bij Jelle passen Ja, en dergelijke. het was Dus een Jelle vrouw, hè? het moet een beetje, het karakter dat moet een beetje overeenstemmen. Of overeenstemmen, maar ja. Maar wat is een Jelle vrouw? Daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Weet ik Dat is belangrijk. Ja, Had dat blond hier, had dat reet hier, had dat mooie bassen, had dat dikke kuten. ja, het maakt wel best van alles wel wat, denk ik. Ja, Maar ik denk het karakter, daar daar gaat het om. Hé, maar Jelle, Ja, zo'n vrouw, die leven echt compleet mandje tingst. dat denk ik wel, want alleenig is ik maar alleenig. Ja, dat is wie. Ja. En hoe lang bist je al op ziek? Nou, echt, ja, op zich, ja, je komt ook wat op mijn leeftijd dat je denkt van het moet nog haast al een keer worden, nou. Ja, Dus, nou ja, ik denk dat die tijd er haast wel eens rijp voor is. ja. Dus de haast wel nog tom. Ja, jazeker. Dan mag wel nog om, Jelle. Ja, dat is heel iets best, man. Zeker weten. Nou, ga ze op de plank. Oké. Kijk ze nou Jelle, daar wil ik wel een mandarijntje mee pellen. Mail door naar bient@omroepfriesland.nl. Kist ik een wheelie, Jelle? Kom op een wheelie. Ja, dat is een mooie mini-onderwerp, of net? Ja, prachtig toch? Jelle, ik worst een mandarijntje pellen. Ja. Is mooi. Ja, een toffe peer. Ja? Ja, echt een leuke vent. En die is ik op ziek, weet je wel. En ik begreep het eigenlijk net. Want het is zo'n aardige vent en had ik alles valkoor. En ik denk echt, want ik boet in de camera, praat nog even met Jelle. En dan verneem ik echt wel dat boerenleven een wol het gaat. En hij is wel echt boer. Dat verneem ik echt. Maar hij denkt van ja, ik ben alleenig. Dat zei het correct. Alleenig is ik maar alleenig. En ik denk als hij een vrouw treft zoals Janneke. Nou ja, dan pakt hij het boerenleven helemaal op. En dat is toch fantastisch. Het is echt op een kruispunt zitten. Ik was in H&M, denk ik. Want die had zo'n mooi bedrijf. Want we zeggen nog maar een lietstikje. Maar een prachtige stal als het is dingen. En mijn protokij. Dus ik denk ja, zo te prachtig hebben. Hij is maar denk je dat een vrouw erbij, dat hij dan wel trok in het... Ik denk, als een vrouw zoals Janneke is en ambitieus is en zij we gaan ervoor. Nou, dan gaat hij om. Dan gaat hij echt om. Oké, we moeten even weer een blik van de vrouw, hè? Wat denk je? Nou ja, ik denk wel dat hij dat wat Nee, we hebben even nog heel ergens oor. Is het een leuke vent? Ja of nee? Ja, het lijkt een hele leuke vent inderdaad, dat klopt, ja. Maar dan vregen ze nog een vrouw. Ja. Dat is zelf wel een vent. Ja, precies. Nee, dat maakt het niks uit. Ze weet toch goed. Ik heb geen man beoordeeld, toch? Ja. Nee, maar het lijkt een hele leuke vent inderdaad. En ja, ik denk inderdaad wel... Nou ja, we zijn ik al je hebt wel een partner nodig die het er ik in mij wil.
En dan, op een boerenbedrijf is het denk ik niks mooiers dan dat je in huis komt en er is iemand voor je. Weet je maar praten kennen, weet je de leuke dingen maar delen kennen, maar ik de minder leuke dingen. En dan, Dus ik kan me best voorstellen dat hij denkt van ik wil het doornemen, maar net alleen. Nee, oké, want er zit wel wat onder, hè? Die oername perikelen, hè? Dat jij toch vaak, dat Swan dat net een oernemen willen. Nou, hij viel die druk ek. Hij dat viel? Dat is toch in één keer zijn die familiekomst? Nee, net zozeer die druk, maar ik snap wel dat je dat oerneemt. Ja, je neemt natuurlijk heel wat oer, want het is hier helemaal opbouwd. En als je dat in één keer oerneemt, dan heb je wel een hele verantwoordelijkheid. Ja, zoals ik zei, het is mooi dat je dat dealen kan, maar nog in. Ja. Nou, ik denk wel dat dit slaagt. Wat denk je ervan? Nou, het is heel mooi, want is die Jelle, ik snap dat er alleen nog maar in. Nee. Maar hij steekt op sportverenigingen en dergelijke, dus dan komt hij onder de mensen. Dus hij komt ook op verschillende plakken. Gemeentehoes? Nou, dat is natuurlijk gewoon, dat is gewoon een jachtterrein, hè? De Reinoud, dat wist ik. Okay. Ja. Uiteindelijk is het mooi, want hij zit er wat mij volgens mij over zijn oornamen van het bureau van zijn oude leur. Het mooiste is dat je maatschap opgroeien. Hè? Eerst van Jelle zelf misschien de landbouwscholen dingen hebben. En dan kun je met die maatschap kun je bijvoorbeeld zien hier Trobborgje. En het mooiste is dan dat je huid van de boerderij ook wordt en dan neem je zelf het bedrijf over. Dan ga je in wezen al een bepaald vermogen opbouwt. Dan ben je gewend om met de bedragen om te gaan. Dat is letterlijk een heel miljoen, dat zijn bedragen die komen samen voor. Dat is voor de vrouw die erin komt. Als je het net bent binnen van hoe zit dat zulke bedragen op tafel gaan, dan kun je wel achterover slaan en zeggen, maar je begint niet dat. Maar jij kan als een goede jongen werden, maar een heel miljoen wil ik het door mijn nekken gaan. Nee, want er zit een schuldsanering en alles dat misgeeft. Dat misgeeft, nou ja, oké. Maar in elk geval, dat mag je wel ook kennen. En dat is ook iets voor Jelle en voor een boer die erop ziet. Als je een bedrijf overneemt, dan mag je het goed voor elkaar hebben. Je moet een ingroeiproces hebben, want anders kist verongelukje, maar je mag ook meer hard en nier een boer wezen. Want anders kun je net, als het een keer misgaat, je moet een hele hoge stressfactor herkennen. Hè. Bij een boer laat alles boeten door, het land laat boeten door, als de oogsten net goed binnen, dat moet in een huis opvangen worden. Maar als je alleen binnen, maar je het ook alleen een verkrapje. Dus daarom is het goed dat je zegt van ik ga een best weven om het zo te zeggen. En dan kun je hem uit de voeten, privé, met het bedrijf, naar je kameraad, naar je vriend. En dat is gewoon de basis eigenlijk van het ondernemerwijze en eigenlijk van het boerwijze. Ja, dat je het gerne wat opbouwen. Dat is dan een prachtige conclusie, of net? Ja, zeker. Maar ja, ze werkt in het hele leven. Nou, Reinoud, ik wil eigenlijk vandaag wel even weten hoe het nog verder gaat. Want ik denk de vrouw die dat thuis niet interesse heeft, ik wil weten willen. Maar de vrouw die het op Auken schreeuwen wil of op Jelle schreeuwen wil, kan heel simpel schreeuwen naar bient@omroepfriesland.nl. Zo hoe net uit van hoe, zo net te sliepen. Maar ze gaan op date op kosten van Omroep Friesland vanzelfs. En dat filmen wij wat en we showen de maand alweer hoe het gewoon is. Maar wij volgen je nou wel een traject. En wij volgen nou een traject. Ja, maar wij lezen er net bij in het bed, maar geheime camera's. Nee. Dat doen we al net. Dat doen we net. Dus oké, dus als je gewoon op een leuke wijze... Ja. Maar Auken en Jelle kennen alle vrouwen die erop schreeuwen. Ben echt hele toffe gasten, zeker weten. Oké, nou dat is hartstikke mooi. Dat mag je zeker doen. Ik wil van Janneke vandaag toch het laatste woord nog eventjes hebben. Als vrouw zijnde, wat de kosten kon zien dat dit nou slag had met die boom? Ja, dat liep het mij wel. Ik ben twee hele leuke man, niet spontaan binnen en mooie bedrijven. Dus dat zal zeker slagen. Oké, en volg je dit? Ja. Die 4,2 miljoen? Komt wel goed. Tuurlijk. Hey, zo net. Nou, en daar komt bij, je mag jezelf nooit minder waardig voelen als boer zijn. En ik denk dat dat soms wel eens de factor is dat je zegt van ben ik wel goed genoeg voor die vrouw die net van de boerderij komt. Dat begrijp ik eigenlijk niet. En daar mag je weer heen stappen. Want je bent trots genoeg op je bedrijf. Prachtig. En andersom ik natuurlijk, een boerin mag ik best wel trots op zijn dat ze een boer troffen net af boerin is. Ja, nou, toch de laatste win voor jou, Janneke. Tegen dank alweer. Dat je me mooi praten woen en mooi beoordelen woen hoe deze man dood succes de komende weekend, hè? En schreeuwen blijven. Als een Dr. Love. Ja, dit wie het van jong, ja, schreeuwen, mag ik wel zeggen. Morgen is Sander Terphuis te gast. Terphuis is binnen in Iran en hij kon het strenge regime daar ontvluchten. En nam hier in Friesland een nieuwe naam aan. En daar schreeuwde hij een boekoer en dat heet De Worstelaar. Dat is morgen en van nou een hele mooie jong verder. Hield dit vaker jaren we loeren dat de wolf naar Nederland komt. En ook Friesland is nevens de zaakkundigen net langer veilig voor de aardsvijand van Roodkapje. Bient jit op onderzoek en test of de Frieske bosken wolfproof binnen. Dit is het bos van IP bij Tietjerk. En we gaan zocht. Maar we gaan geen wolf zoeken. En uw conclusie is dan ook, het bos van IP is veilig.